Het is maandag 2 februari. Dit is de Sportcast. Mij on tafel de technisch manager van SC Heerenveen, Johan Hansma. Johan, er wist een heel soort bellen. Vooral in de transferperiode. En ik neem aan de hest nummerherkenning. Maar van waar neemt Sto de telefoon nou net op? Als mensen zonder nummerherkenning naar mij bellen, neem ik niet op. Roelof, wanneer neemt Sto net op? Als Arjen de Boer in mijn scherm staat. Oh, keurig. Willem. Squam hem, dan hoor ik net. Zo. Geert? Ik pak ze net maar op als ik geen nummer zit, dan pak ik net maar op. Het is duidelijk, we hebben weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Heerenveen doet hem zelf te kwad. En moet ze in FC Utrecht genoegen nemen maar een punt. En Cambuur speelt het van een joen nog in jong PSV. Maar is toch het verlies van Almere City en ADO Den Haag nou al de winnaar van het weekend. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Na 21 minuten, wat zijn zich 24 minuten, komt Heerenveen op een 1-0 vastsprong. Uitstekende aanval via de rechterflank. En uiteindelijk is dat het heistation. Ja, de topscorer van SC Heerenveen, Jacob Trenskov. Ja, er is een doelpunt maken, maar net toch SC Heerenveen. Nee, het is FC Utrecht dat scoort via Jesper Karlsson. Rodriguez, de Spanjaard. Rodriguez. Zacharitis in de 16 meter. Komt er een vast en doelpunt. Nee! Oh, op de latten. Op een latte van Luca Ooyen. Overvallende bal nog dan van Heerenveen. Komt er nog een winnaar. Ooyen, doelpunt. Nee, oh, Wennet, Luca Ooyen. Oh, jongens. En hier aan tafel Geert van Thun, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en nogmaals Johan Hansma. Van harte welkom hier in de Sportcast. Het is de ene laatste dag van de transferwindow. En normaal gesproken is dat toch de drokste dag van het hier ontdol. Als je verantwoordelijk bent voor het technisch beleid van een voetbalclub. Maar Toos is gewoon doodleuk bij ons aan tafel. Ja, gezellig toch? Ja, maar gebeurt er niks meer bij Heerenveen? Mooi fut even. Nee, er gebeurt niks meer normaal gesproken. Nee? Nee. Normaal gesproken zouden ze erachter Ja, je weet nooit in de voetbalrij. Die dag, de transferwindow is nog tot morgenavond 23:59 open. Maar in principe zal er niks meer gebeuren. Nee, in elk geval geen binnenkomende transfers, maar misschien nog uitgaand? Dat verwacht ik ook niet. Nee. Nee. En dan, jongens, is er dan helemaal geen iemand die het bij Oef betelik in? Het is een, ik kies er stadig om op verwachten dat er iets meer vlecht op de kooi wezen zo voor Ismaël Boef. Het schijnt dat Saint-Etienne, ik nog interesse hier. Daarvoor zou de club, daar weten wij niks van. Dat is dus net bekend. En je weet hoe dat gaat, dan bellen ze maar de zaakwaarnemer van Boef. Misschien eventueel nog maar de speler zelf, maar daarna maar de club. Maar dat liep het toch stadig om dat er echt, dit hier nog bloedt. Oké, nou dat is toch goed, nice Geert. Ja, dat is hartstikke goed. Nou, dat het is essentieel dat Cambuur in deze bijna riante positie, waarin ze haar zelfs gewoon de tegenstanders en de concurrenten manoeuvreerd hebben, nou moet bij elkaar houden. En dan moet je het allemaal in. Maar zonder Boef promoveren ze toch wel? Ja. Wist wat het is, jong. Ik heb iets te lang in de volle wedstrijd, jongen, dat ik de beer zijn goed absoluut net jaren verkeerd. Ja, dat kreeg helemaal deer voor de voordenlijd. Echt weer. Ja, nee, maar ik wel weer zeggen, zit ik vreten jong te sjen. En dan dat Almere City, want ik heb een paar weken verleden was ik tinker om Almere City komt er aan. Nou, dat wist maar ik. Maar wist ik ga een klapblok maken met de ranglist. Oh ja, nou al? Ja, Natuurlijk. Maar gespeeld, 22. Ik ken de ranglist vol. Ja, daarom. Ben ik echt. Dus dan dat moet toch goed komen? Ja, het zoen je zeggen, maar ik ben toch de voorzichtigheid zelf. Oké, tredje maat, hè, hebben we zo'n. Tredje maat. Maar je hebt steeds de tredje maat. Promotiefeest van SC Cambuur. En dat is er niet. Andor is trouwens onderwijs naar Eindhoven, hè? Ja, goed zo. De hertgang. Goed zo. We brengen we bij de stellingen. En Johan, dan was het altijd antwoord Jan. En dan kunnen we de letter altijd op waar we omkomen. Maar de eerste stelling is van Geert. En Geert die gaat als volgt. Als Andor onderwijs nog wat eten wil, dan heb ik nog wel een adresje. Ja, mag ik dat nemen? Nou ja, dat is een reclame. Er zijn natuurlijk meerdere adressen wat je hier te kennen. Maar ik zou kiezen voor terugstap 11. Goed zo, Roelof. Heerenveen hier in FC Utrecht een strafschop verzinnen. Hij krijgt even een pro van Hansma nou. Ja. Volgens de regels, ja. Ja. Willem, hoe is het mogelijk dat Nicolas Binder nog bij Cambuur speelt?
Ja, hoe is het? Ja, maar hoe is het? Dat is net een ja of nee trouwens. Ja. Hoe is het Ik mogelijk vind het dat? onvoorstelbaar dat Nicolas Binder nog bij Cambuur Dan speelt. is ik nee. Nee. Johan, ik vind het spietig dat ik er net in slag ben om een oplossing te vinden voor Andries Noppert. Nee. Nee. Willem, nog een keer. Ik snap wel waarom Appie de vakka krijgt Boppe Balkie. Ja. Ja. Roelof, ik heb een grutje met Dylan Vente. Ja. Ja. Geert, als ik moet niet wekken word, dan zit Cambuur Boppe ADO. Ja, ze winnen wel, hè. jongens, echt, Leon, nou mij nog even. Ja. Wat heb ik daar zitten te leien op die koude tribunes daar op een hergang. Jong PSV, het is een cliché. Vreselijk lastig. Altijd Oké, lastig. dus het antwoord is? Nou, nee. Nee, dus dan. Ah, jongen, ik moet ook wel een beetje positief blijven. We moeten er ja van. Roelof, Nijwaasje, dan in PSV hem volslaan jochtje op de competitie. Ja, natuurlijk. Hoppakee. En de laatste is van Johan. Dat ik, Joris van Overheem, Hellehaf, dat vind ik een meesterzet. Nou, Net Ja, als toch? Heel eerlijk. Dat vinden wij alle, ja toch, jongens? 100%. Ja. Schouderklop. Ja. Nou, dat Johan, is natuurlijk een verdienste van iedereen. Maar het is wel een hele goede speler voor ons. Ja, is Ja, fantastisch. iets De rest kan er niks van. Maar Joris van Overen... Nee, dat zeg ik niet. Nee, maar nee. kijk, het is niet alleen een goede voetballer, maar het is ook een jongen die heel goed in de groep zeg maar, de verantwoordelijkheid draagt naar de jeugdige spelers. Een voorbeeld is qua gedrag, qua professionaliteit. Dus, Goed in de kleedkamer, zeggen ze dan. ja, maar dat is natuurlijk wel belangrijk. Wij hebben een vrij jonge selectie. We hebben 3 redelijk wat oudere spelers op het veld. En Joris is de oudste met 31. Dan hebben we Luc met 28 volgens mij. En dan Sam Kersten normaal gesproken met 27. En de rest zit allemaal onder de 25. Of jonger. Ja, één ding is me nou net helemaal duidelijk. Hesto van Overheem nou hellen voor het middenveld of voor de verdediging? Nee, ik kan alles erbij. Uit nood. Maar we hebben hem gehaald als middenvelder. Ja, mijn eerste gesprek met hem, dat was in Lelystad. Daar hebben wij gesproken over de rol op het middenveld. De rol in de kleedkamer. De rol naar de groep toe. En dat was wel als een middenvelder. Maar ik vond hem als centrale verdediger niet slecht. Nee, kijk, dit is uit nood ontstaan. Hè, na die wedstrijd tegen Feyenoord. Ja. En toen moest er een oplossing komen. Nou, toen ging het eigenlijk tussen 2 spelers voor die positie. En uiteindelijk is Joris daar gekomen. En ja, die lost dat gewoon. Of die vult dat gewoon heel goed. Die heel Ja, het goed. verraste mij eigenlijk wel een beetje, Roelof. Want ik dacht echt, hij zal Nicolai Hopland er wel wat deel zetten. Nou, het is voor mij een beetje 50-50. Ik omdat het in Utrecht wie en dat Robert Velman natuurlijk nee de wedstrijd ik wil uitlijn dat ze de Friedgong en dat Rodriguez. De spits van ja. FC Utrecht bedoelst? Ja, en dat ze daar toch maar Joris veroveren. Ja, of de Witte, zei hij. Ja. In van die twee, dat die centraal spelen en dat ze daar toch daardoor in zien begin ik wel een beetje moeite. Hè. De eerste kwartier om eruit te voetballen. Dat kwam letterlijk wel weer wat beter. Maar daar toch is Joris van Overheem natuurlijk wel een goede kaart. Ja. Dus dat verbaast me net helemaal. Nou goed, door is natuurlijk jarenlang centrale verdediger geweest. Ja, in deze wedstrijd gaat het ook om het aansturen van je middenvelders. Het neerzetten van je achterhoede. En daarin is Joris gewoon beter dan Nicolai Hopland. En de bewegelijkheid van de aanvallers, daar hadden we ook rekening mee gehouden. Ja, dan nog even waarom naar die wedstrijd van Justertje in FC Utrecht. Want één ding waar het wel duidelijk. Heerenveen mist eigenlijk wel een spits. En dan bedoel ik eigenlijk een scorende spits. Ja, dat hoor ik vaker. Ik denk dat Dylan meer doelpunten had kunnen maken. Laat ik dat duidelijk in zijn. Maar het is wel zo, als je gewoon naar de ranglijst kijkt... en ik weet niet als het ook op het kladblok staat. Maar Er zit een heel soort in. Dus maar Heerenveen staat op de 6e positie met het aantal doelpunten voor. Maar als je kijkt naar het aantal doelpogingen wat wij hebben... dan staan we geloof ik op de 5e plaats in de hele Eredivisie... als je alles tot en met deze wedstrijd bij elkaar optelt... hadden wij wel meer rendement moeten halen. Ja, maar hij vindt zelf echt, hij zit nou op 6 doelpunten in de competitie, 1 in de beker. Het is zo'n doelpunten maken. Hij vindt zelf echt dat hij meer scoren moet niet. Ja. En hij zit werkelijk oeral. Hij wikkert hem een slag in de ronde. Maar ik zei het echt, Maar is hij dat moet nou meer loeren. Hij moet meer Is loeren. dat inderdaad net correct het probleem, dat er oer al stiert? Nou, het is ook onderdeel van ons speelsysteem. Hè. Wij hebben natuurlijk een hele dynamische ploeg. En hij is de eerste verdediger. Want als je kijkt naar het opjagen van de tegenstander... als je ziet hoeveel hij druk, hoeveel meters hij daarin maakt... is hij daar heel belangrijk in. Aan de andere kant, door onze speelwijze... komen andere spelers ook in die posities. Dus daardoor zie je ook dat wij heel veel doelpuntenmakers hebben. En wat ik al zei, we staan... met het aantal doelpunten staan we op de 6e plaats in de Eredivisie. Ja, maar een spits wordt altijd beoordeeld op het aantal doelpunten dat hij maakt. Zeker. En hij heeft ook de pech gehad dat hij een paar had kunnen maken... waarbij de keeper waanzinnig goede redding heeft gehad. Want volgens mij
Ik denk dat het zeker in 3 wedstrijden is geweest dat de keeper man of the match is geworden van de tegenpartij. Met name door reddingen op onmogelijke ballen van die pakte dan op de kansen van Dylan. Ja, maar toch maar we net vieren dat Roelof, hij zei het niet correct, hij toch een beetje begrutje mooi. Ja, want hoeveel ballen krijgt hij nou eigenlijk daadwerkelijk op die positie waar die kansrijk is van het doelpunt? Dat wie vooral in FC Utrecht, denk ik dat hij is het geval. Ik denk dat hij nog 2 keer hem eventjes onwijzig weer en dan ik nog uit een hele moeilijke hoeken waar toch nog wel een schot op goal lost. Maar hoe vaak wordt hij nou daadwerkelijk in stelling gebracht? Ik denk dat het daar eigenlijk misschien nog wel meer on luidt dan on Dylan Vente. Zeker. In dat verband heb ik gisteren even weer mij genoegen over de jongen naar Robert Muren. Bij Volendam en de Go Ahead Eagles. Ja. Die werd erin gebracht. Hij baalde zijn stekker, want hij wil spelen. Ja. Hij zit 88 seconden in het veld. Ja. En dat heeft hij vaker flik binnen een oorlog minuut. Ja. En hij krijgt hem in de dekking onspelen in de sectie. En hij draait de kont erin en hij zit hem perfect raak. Dat is en ik vind het bij echt Jervin kwaliteit, ik echt ontbreekt aan de linkerkant. Maar vooral oude Vreedsin of oude Stijntje FC Utrecht, maar Rivera. Daar mist Jervin een beetje een wapen. En Rivera gaat echt goede wedstrijden inzetten. Maar hij is wel wat uit voor hem. Juist wie die misschien wel het dieptepunt, denk ik. Aan de rechterkant had Jervin echt een wapen. Maar Trensko in de punt is Vente, denk ik, subtopwaardige spits. Maar aan de linkerkant, daar wringt het. Nou, ik vind wel dat wij wel dat een beetje in alle redelijkheid moeten bekijken. Want nee, maar kijk, deze jongen is net nieuw in de competitie. Moet wennen aan een andere speelwijze, een andere vorm van trainen. En als je dan kijkt naar linksbuitens van andere ploegen. En als je dan praat over Eulje Zetter, die voor 6 miljoen is gekocht. Isaac Jensen bij AZ, die heeft 1 goal, 1 assist. Vorig jaar hadden we op die positie Sebowi. Die heeft in het hele seizoen bij ons 3 goals gemaakt. Soerai kwam vorig jaar uit de KKD ook naar Go Ahead Eagles, maakte ook maar 3 goals. En als je dit seizoen bij elkaar optelt, dan heeft Maxence 2 goals gemaakt en 6 assists. En niet onbelangrijk bij Feyenoord uit, waardoor we woensdagavond tegen PSV mogen spelen. Maar er hadden meer doelpunten kunnen zijn en meer assists kunnen zijn. En hij heeft gewoon even een mindere fase nu. Maar aan de andere kant, we moeten mensen ook de tijd geven, vind ik. Ja, maar komende waar zie gewoon Luca Ooyen op de linkerkant. En de opstelling is nog niet bekend. Het zal Meerveld in worden, toch? Meerveld, ik versterk. Ja, dat zou ik vinden. Maar ik vond Luca Ooyen niet onverdienstelijk. Ja. En daar heb ik een soort vertrouwen in. Want Oor zei, jou ging een contract vertrouwen hier. Ja, Luca hadden we eerder op de lijstje staan. Alleen toen was hij, daar moest je er geld voor betalen. En dat is nou een probleempje bij ons, dat we dat niet hebben. Dus dan moet je wachten tot het momentum. En het momentum was dat hij gratis mocht vertrekken bij KRC Genk. Dus toen dachten we, nou, dan moeten we erbij zijn. Dus dan zijn wij, toen we dat hoorden, zijn we een dag later zijn wij naar het zuiden van het land gereden. Hebben we met hem gezeten. En alles doorgesproken. Nou, hij is een talentvolle jongen. Ja, maar toen zeiden ze van, we hebben geen yield, dat is een probleem. Maar dat liep mij vreselijk ondankbaar en vervelend om naar het winkelcentrum te gaan en mijn lege portemonnee. Ja, dat is ook lastig. Maar ja, toch? Daarin moet je wel creatief zijn. Kijk, afgelopen zomer hebben wij ons elftal omgebouwd. Hebben wij een x-aantal spelers verkocht. En met dat geld wat de opgebrachte of de verkochte spelers hebben we een nieuwe selectie samengesteld. En dat is eigenlijk met gesloten beurs gegaan. Omdat er op dat moment ook geen geld beschikbaar was om spelers te halen. Ja, dan moet je daar gewoon mee dealen. Zo is het. Dus dat betekent dat je meer naar transfervrije spelers moet kijken. Of dan kom je in de categorie, ook zoals een Maxence, Rivera. Dat jongens zijn die moeten nog bewijzen dat ze goed genoeg zijn. Toen ik bij Almere City zat, hadden we Johan Katlin. Die heeft een half jaar helemaal bijna niet gespeeld bij Almere City het eerste half jaar. Nou, dat zou toch een buitenspeler zijn die niet zo misstaan bij Heerenveen. Maar ben je al wel eens jaloers op teams als NEC, die de portemonnee loeken kennen? Ja, ik weet niet als het daardoor makkelijker wordt. Want dat is weer de andere kant van het verhaal. Maar het is wel zo dat op het moment dat je... En je wilt een hele goede buitenspeler halen bijvoorbeeld. En je kunt spelers bekijken die wat langer op zeg maar, niveau hebben gespeeld. En dat je een beetje met een grote mate van zekerheid kan verwachten dat ze iets kunnen bepaalde kwaliteit kunnen halen. Ja, dan moet je wel geld voor hebben om ze daarvoor binnen te hengelen. En dat is gewoon. Je krijgt dus heel vaak 0 op het rekest. Nou ja, het kopen van spelers, wat ik al zei, afgelopen zomer is gebeurd met een gesloten beurs. Dus Nicolescu, Danilo Alcayet, Amara Condé, Esper van E en Denzel Hall zijn verkocht. Ja, daar hebben we deze selectie mee samengesteld. Dus daar is Dylan Vente voor gekomen, Sagaritis, Rivera, Vente. En dus moet je hopen dat je heel 4 komt in de beker. Want ja, dan kun je nog weer een beetje centen verdienen, toch? Ja,
Nou ja, hoe ver je komt in de beker, dat is goed natuurlijk. Maar die centen verdien je, dat is leuk. Europees voetbal levert ik wel wat op. Maar die ga je natuurlijk vooral toch weer verkeepje van spelers. En dat is wat Johan natuurlijk, Johan Hansma natuurlijk nou dwam had. Dat de spelers niet wat nou weer verkocht worden. Dus dat is het belangrijkste. Telefoon. Ja, hallo, met wie hebben wij het genoegen? Goedendag, met Rick Elfrink van het Eindhoven Rick Dagblad. Elfrink van het AD, PSV-watcher. Een bijzonder goedemiddag. Ja, ook voor jou natuurlijk een enorme drukke periode, neem ik aan, de transferperiode. Gaat er nog wat gebeuren in Eindhoven? Nou, wij houden het gewoon rustig hoor. Ik ben niet anders gewend dan dat het elke dag alle hens aan dek is bij PSV. Nee, volgens mij gaat er niet zo heel veel meer gebeuren. Er zijn wel wat talenten die weggaan. En er zijn natuurlijk heel veel geruchten geweest over Peppi en over Perisic. Al dan niet door allerlei Italiaanse transfergoeroes. Maar nee, het lijkt erop dat PSV de selectie bij elkaar gaat houden. Hey, en Veerman dan? Nog ergens, een paar miljoen, die kunnen ze in Heerenveen wel gebruiken. Daar gaat nu niks meer mee gebeuren. Nee, dat was vlak voor de kerst was dat eigenlijk al duidelijk. Hè, dat Joey Veerman, ja, die was natuurlijk in verband gebracht met Fenerbahce. En dat klopt ook allemaal wel. Sterker nog, hij was eigenlijk wel persoonlijk zo goed als rond met die club. Maar ja, uiteindelijk is dat niet doorgegaan om allerlei redenen. Dat had te maken onder andere met de onrust bij Fenerbahce. En hij had een clausule in zijn contract voor 22 miljoen. Daar kon hij voor weg. Nou, dat wilden ze betalen, maar uiteindelijk toch ook weer niet helemaal. Nou ja, dan is de streep snel gezet. En Joey Veerman heeft zich lekker op PSV gericht. Ja, en wil met PSV kampioen worden. En dat gaat de goede kant op. Hoe komt het als hij in de zomer weg wil? Hè? Is het dan nog steeds 22 miljoen of wordt het bedrag nog weer lager? Nou, ik ga er eigenlijk vanuit dat het nog ietsje minder is. Omdat natuurlijk zijn contract duur. Hij heeft een verbintenis tot 2028 bij PSV. En ik ga er eigenlijk vanuit dat dan de waarde van die verbintenis, ja, die zal in stapjes aflopen. Dus ja, als je dan gaat rekenen, dan zou je denken, ja, dan is hij voor 1 miljoen of 17 of 18 op te pikken in de zomer. En dat is erg weinig geld, denk ik, voor een hele goede speler. Een van de allerbeste in de Eredivisie. Die bij Heerenveen tot ontbolstering is gekomen. Ja. Zeker. PSV wint het afgelopen weekend met 3-0 van Feyenoord. De landstitel kan Eindhoven bijna niet meer ontgaan. Maar hoe serieus nemen jullie het bekertoernooi? Nou ja, ik neem dat wel serieus. Jullie ook. Of PSV het serieus neemt, dat denk ik ook wel. Nou ja, Bos wil het heel graag winnen. Kijk, hij heeft die beker heeft hij natuurlijk nog niet op zijn palmarès staan. En ja, dat is eigenlijk wel een... ja, hoe noem je dat? Het is een beetje een pijnlijk voor hem. Want hij heeft natuurlijk een paar bekerfinales verloren. Ja, en hij wil natuurlijk een keer dat ding wel winnen. Ja, en bij PSV is het eigenlijk een beetje veranderd. Een jaar of 5 geleden, toen was Roger Schmid hier trainer. En ja, daarvoor die beker, dat leefde niet echt. Dat vonden ze eigenlijk altijd maar lastig. Hè? Want dat ding tussen de Champions League door en de competitie door was allemaal moeilijk. Maar Roger Schmid heeft toen die beker wel weer op de kaart gezet. Toen heeft PSV er ook prompt 2 gewonnen. 2022 en 2023. Die won van Nistelrooy overigens. Maar ja, daarna is het Bos niet gelukt om dat toernooi te winnen. En ja, daar wil hij graag veranderingen aanbrengen. Maar Rick, wordt het een B-elftal? Wij willen een B-elftal. Of de A1, onder 19. Ja. Jong PSV. Dat hoeft eigenlijk niet meer zo natuurlijk, omdat PSV uit de Champions League is. PSV is uit Europa. Ik verwacht wel dat hij wat dingen gaat veranderen. Omdat natuurlijk zondag alweer FC Groningen is. En zeker bij wedstrijden waar eigenlijk maar 2 rustdagen tussen zit, daar is PSV altijd wel voorzichtig. Dus maandag en dinsdag hebben de spelers om te herstellen. En op woensdag moeten ze weer aan de bak. Ja, meestal zie je dan wel dat bijvoorbeeld de wat oudere spelers, dat daar wel wat voorzichtiger mee wordt omgesprongen. Dus het kan zijn dat bijvoorbeeld een Perisic misschien wat rust krijgt. Lekker. Of een speler met een pijntje, dat toch wat voorzichtiger mee om wordt gesprongen. Veerman trok even naar zijn been aan het einde van de wedstrijd. Ja, maar Veerman is in de kracht van zijn leven, joh. Die slaat niet. Die slaat niet zoveel over. Nog één dingetje, Rick, want vanavond speelt Jong PSV tegen Cambuur. Ga je nog kijken? Ja, zeker ga ik kijken. Ja? Ik ben er om 8 uur, ja, absoluut. Doen er veel jongens van het eerste mee? Ja, dat zijn natuurlijk wel jongens die je af en toe al gezien hebt. Hè. Nicolas Verkooyen, Joël van den Berg, Fabian Merin.
Ja, dat zijn jongens die zullen meedoen. Maar dat zijn nu nog talenten. Hè? Dat zijn jongens die nog niet op Champions League niveau klaar zijn voor een basisplek. Maar die moeten tegen Cambuur, daar moeten ze zich laten zien. En daar moeten ze vooral van leren. En de oude wolven zeg maar in het veld bij dat soort clubs. Ja, daar kunnen ze natuurlijk van alles van oppikken. En ja, ik verwacht eigenlijk dat Cambuur die wedstrijd gaat winnen, normaal gesproken. Want ja, dat zal toch denk ik nog net een maatje te groot zijn, maar je weet het nooit. Nee, je weet het nooit. Alhoewel, Geert van Tuinen die maakt zich ernstig zorgen over Cambuur vanavond. Maar goed, we gaan het allemaal beleven. Dankjewel, Rick, dat je even te gast wilde zijn. Ja, graag gedaan. Ik zal me meer zorgen maken over ADO eigenlijk. Maar Ja, daar maken wij totaal geen zorgen over. Het interesseert ons eigenlijk helemaal niks, Rick. Mannen, maken we het moois van. Dankjewel, Rick. Jo. Dankjewel, Rick. Hey jongens, niet gek hier met oer Dylan Vente. Ik wil het nog even hebben over Remco Balk. Want de statistieken van Remco Balk, die ben helemaal net zo raar. Zo'n doelpunt, een 4 assists. Ja. En toch zit Balk gewoon op de bank, Joentje in PSV. Ja, is duur zelf, mannetje. Ja. Ik vind het vrij zoer voor hem. Ik vind dat het is wel een ingreep. Want Appie komt erin, hè? Ja, Appie komt erin. Appie komt er dus wel in. Die had ik zo'n in het Maar moment dat dat... wel heel goed uit. Nou ja, die had invallend in ADO, des is Vottendaal. Daar heb ik iedereen die ik erover gehad, die zei zelfs een hij geen doel voetbal. Die kan echt heel goed Hij voetballen. kan goed voetballen, ja. Dus die is gewoon. Die Apkaku. Hij had één nadeel, en dat had Henk de Jong vanaf het begin ik zo. Hij liet zijn man heel makkelijk rennen. En dat is echt een punt bij zo'n werkje matten. Dus ja, ik denk dat hij nou wat risico neemt van, nou ja, het is een jongen waar het erin slieten kan, de oude een weekend. Ja, en dan heb je het over balans in een elftal, hebben we krijgt al even je het. Ja, dan wordt het toch Appie als controleur een beetje meer. Ik ben heel benieuwd, Johan, want dat is goed op hichten van de Franse merk. Ze nemen daar bij Almere City Johan Fransma. Ja. Ja, maar het was eerst Juan. Toen haalde ik Spanjaarden. Dus, Maar goed, dan heeft Helle Theo Barbet, Kathleen, neemde ze correct al, Thomas Robinet en een Baptiste Guillaume. Dat is een Belg, maar spelen op het tweede niveau in Frankrijk. Hij is natuurlijk Maxence Rivera ophellen. Maar deze Appie nemen wij hem. Etan Apkaou, oftewel Appie. Kist hem? Ja, kist nee, hem. die ken ik niet. Ik kende wel Ferra, kenden we wel. Ja. Dus daar hebben we ook wel naar gekeken. Dat is ook een interessante speler. Kijk, het probleem is de Scandinavische markt, waar wij als Heerenveen in het verleden veel waren. Daar zijn de prijzen behoorlijk sky high geworden. Dus daar kunnen wij gewoon niet meer in mee. Dus moet je naar andere markten kijken. En in Frankrijk, dat is een groot land. En daar lopen veel spelers die gewoon voor mindere salarissen, lagere salarissen lopen te voetballen. Dus voor een club als Heerenveen mogelijk interessant kunnen zijn. Maar je haalt ik naar Ferras, jongen, begreep ik dus. En waarom is die dan afvallen? Nou, die is niet afgevallen. Maar meer, je gaat ook kijken naar de kwaliteiten van je eigen selectie. En wij hebben ook Jacob Trensko. En nou, we hadden het net over geld maken. Het is natuurlijk ook belangrijk dat de spelers die we hebben, die moeten we ontwikkelen. Dat is een van de redenen waarom ook Robin Veldman is gekomen. En het accent in de staf zit ook op het ontwikkelen van spelers. Om zo waarde te creëren. Want de snelste manier om geld te verdienen is het transfereren van spelers. Dus daar moeten wij heel erg op gefocust zijn. En het zou heel raar zijn dat je een speler huurt en dan een Trensko ernaast gaat zetten. Ja. Dus ja. Dat is ook nu heel belangrijk, dat je met het samenstellen van de selectie, dat je die balans goed bewaart. Ja. Maar de kennis van hier is misschien verder graag bijhouden. Ja, maar zo'n jongen komt ook om te spelen. En die gaat niet zo snel gaan die jongens op de bank zitten achter een Trensko. En hij is nog niet beter dan Trensko. Want dat moeten we ook niet vergeten. Er is niks ten nadele van de KKD. Maar je ziet ook Lens Duivenstein was vorig jaar de beste speler van de KKD. Die heeft het niet makkelijk gehad. Soerai, zijn tweede seizoen bij Go Ahead Eagles nu is hartstikke goed. Maar het eerste seizoen was ook moeizaam. Nou, we hebben bij Heerenveen meegemaakt met Sebaoui. Che Nunnally. Het zijn allemaal jongens die in de KKD best wel goed waren. Maar dat is niet gezegd dat ze op het hoogste niveau gelijk succesvol zijn. En we weten, met alle respect, Jacob Trensko is gewoon een hele goede speler. Ja. En voor ons heel veel geld waard. Die jongen die mat spelen, die mat minuten draaien. Ja. Nou, die Kroos die had hij natuurlijk wel even op een weegschaal. En zei bij Cambuur, daar liggen de mogelijkheden. Ja, maar dat is ook een beetje de reden waardoor het soms heel lastig is met het binnenhalen van spelers. Want aan de ene kant, en zeker bij een club als Heerenveen, moeten wij ook transfers maken. Ja. En dat betekent dat je je eigen kapitaal wel op het veld moet hebben. Ja, dat is een grote nadeel voor Cambuur. Verra is gehuurd, dus die levert niks op. Nee, die gaat gewoon weer rond. Die zou weer rond naar Lille. Ja. Maar goed, Jit Balk nou nog voort, want daar wie in wel sprake van. Hij was vorig jaar waar hij nog clubtop scoorde bij Cambuur. We toch nou leren van, hij geeft misschien Oudo en Simmer, maakt het hij nog wel een transfer. Hij is bleun. En nou, wie er nou werk geen interesse van hem? Nee, de interesse is er op zich al
altijd nog wel. Het schijnt ik dat er wel clubs nooit meer informeerd hebben. Dan zou het onder gaan hoe Roda. Maar eerlijk zeggen, Roda had zo'n waslist om blessures dat ze nevens mij zijn stadig onder verslaan en KKD jou bellen ha. Van hij hem nog ergens een speler zitten die toevallig wel even voetbal kan. Dus dat zou het net heel vol zitten. Ik al achter Marsman aan. Maar Balk die had voor hemzelf de kaart maken dat te promoveren wil met Cambuur. Dat is zijn doel. Daar bloedt hij nou voor. En ja, dan zal hij voor de rest in een simmertje van... is er nou een andere optie of misschien contractverlenging ken natuurlijk ik nog. Maar dat zijn nog vragen die dan lezen, want Van Simmer in zijn contract al. Oké, helder. Johan, dat is nou weer een Ier bij SC Heerenveen. Krap on een Ier. En Heerenveen krijgt een soort complimenten. Maar mooi voetbal, het stadion zit weer vol. Hoe is het voor jou eigenlijk om nou weer te werken in het Abelense-stadion? Nou, ik was hartstikke vereerd dat Ferry mij vroeg om terug te komen bij de club. Ja, het blijft mijn club. Ik heb er 19 jaar in eerdere fase gezeten. Eerst 10 jaar als speler, 9 jaar in andere functies. Ja, ik ben hartstikke blij dat ik terug ben op het vertrouwde en het oude nest. Ja, want dan kwam het oer van Almere City, hè? Ja, wie het pittig voor jou eigenlijk? Want ja, dan zei je ja, het zien Heerenveen. En op het moment dat je ja zei het Van Persie, ik ja, het zien Feyenoord. Nou, dat was niet ongeveer. helemaal... Nee, de laatste wedstrijd van het seizoen 24-25 voor de winterstop was Almere City Heerenveen. Daarvoor, voor die wedstrijd lekte het uit, misschien wel via jullie, dat ik naar Heerenveen toe zou gaan. Vind je dat verveeld dan? Nee, want ik had open kaart gespeeld binnen Almere, dus het was gewoon algemeen bekend. En ze begrepen dat ook. Alleen ik zou pas later bekijken wanneer ik zou beginnen. Alleen toen kreeg ik een belletje in februari van... ik heb in december ook nog met Robin van Persie gezeten. Voor de samenwerking, voor het nieuwe seizoen. Met wie een prettig gesprek? Ja, dat was op zich wel een prettig gesprek. Ook wel interessant. Ja. en waarom niet interessant? Ben ik even Ja, kijk, hij heeft best wel uitgesproken mening natuurlijk over bepaalde zaken. En hij is natuurlijk ook binnengehaald bij Heerenveen met ook een bepaald verwachtingspatroon en bepaalde verantwoordelijkheden en vrijheden. Ja, en dat was toen in de relatie natuurlijk met Ferry. En Ferry was natuurlijk algemeen directeur en technisch directeur. En dat is een hele zware job. En ja, nu kwam ik daartussen als technisch manager en direct boven het eerste elftal te zitten. Nou ja, en als je kijkt nu hoe het nu gaat, ik ben ook elke dag bij de start of the day met de staf, ben betrokken bij spelers. Ja, dat was natuurlijk in die situatie voor hem ook wel even wennen, want dat was mijn idee ook om zo met hem samen te werken. Ja, maar goed. Heeft hij wel van Persie overgenomen, hè? Start of the day. Zo is het bekend in de club. Daarom noem ik hem gewoon. Dan weet iedereen wat het al is. die Engelse termen, daar waren wij een beetje burg van, hè? We beginnen als staf elke ochtend met elkaar medische performance en technisch. En dan nemen we de dag door wat we van plan zijn en hoe het ervoor staat met iedereen. Ja, goed. Maar op dat moment toch de stoof van, nou ja, we gaan terug met Robin van Persie. En en dan begint en dan komt het onriem bij het Abelense stadion, dan wil ik geen trainen meer. Nee, want ik kreeg half februari het belletje van Ferry dat Van Persie Feyenoord zich gemeld had en dat Van Persie naar Feyenoord wilde. Nou ja, dus toen zei hij van we moeten een nieuwe trainer halen. Nou ja, Want het besluit wie al naam toch Ferry, oké, dit. Hij het besluit... Er is ook helemaal niks meer gezegd. Nee. Ferry heeft dat helemaal afgehandeld en geregeld. We hebben wel daarover gesproken natuurlijk met elkaar van hoe de situatie was. Nou ja, dan kom je in de situatie dat er een nieuwe trainer moet komen. Nou, toen hebben we een profielschets gemaakt, of ik een profielschets gemaakt van hoe dat eruit moet zien in mijn beleving. En toen zijn we de gesprekken aangegaan. En wat die de belangrijkste kernwaarden werd tussen een nieuwe trainer of wat moest? Nou, ik denk dat Heerenveen een club is waar, en we hebben het net weer gehad over geld maken, maar het ontwikkelen van talent, het binnenhalen van jonge spelers die meerwaarde moeten gaan creëren, financieel, maar ook sportief uiteraard. Daar moeten we echt weer naartoe. Want dat is de enige manier om stappen te maken. De snelste stappen te maken met een voetbalclub is het transfereren van spelers. Ja. Ja. Je moet hopen dat Veerman weggaat. 10%. Nou ja, dat zijn ook allemaal nog dingetjes die altijd meespelen. Kijk, we hebben met Veerman en Milan van Ewijk hebben we nog 2 spelers waar natuurlijk die het sportief goed doen en financieel ook waarde vertegenwoordigen. Ja, maar goed, 10% Johan, zie je hem van je? Nou, dat is een afspraak die Ferry gemaakt heeft, dus die weet ik niet helemaal precies. Ja, wel. Er zijn nooit uitspraken over, maar ga maar uit minimaal 10. Dat willen we bepraten in de Staff of the Day. Nee, dit soort dingen niet. Want met de bijeenkomst morgens met de technische staf gaat het echt alleen maar over voetbalinhoudelijke dingen. Okay, ja. En over trainingsvormen, et cetera. Maar niet over dit soort dingen. Nee. Die Milan van Ewijk zit nou eerst in de Championship met Coventry City. En die verliest nou elke wedstrijd op Riegen. Een soort van Oude Den Haag van de Championship. Dus die krijgen nog spannend. Maar krijg je Mick Hield als hij promoveerde? Wij hebben een hele mooie deal gesloten.
Maar goed, uit die verhalen of die bedragen van Rick Elfrink, die we niet krijgen van eerst is Veerman 26 miljoen, nou misschien nog naar de Simmers 20 miljoen. 18, Dan Ja, kijk, staat het huilen je nader aan het lachen. Maar dit hoort ook een beetje bij mijn werk. Op het moment dat soort dingen spelen, dan neem ik ook meestal contact op met de zaakwaarnemer, de desbetreffende zaakwaarnemer van Joey. Want voor Heerenveen is dat natuurlijk wel van belang. Want op het moment dat er wel een x-bedrag binnenkomt, kan je daar misschien in de winterstop wel iets voor halen. Wat je nu al haalt, waar je de komende jaren ook nog plezier aan kan beleven. Ja. Maar ja, uiteindelijk is het niet doorgegaan. Nee, zeker. Een oorverhaal, want dat is... nou ja, goed, er was natuurlijk als technisch manager was een heel soort problemen oplossen. Ik kan me voorstellen, op die kantoor zijn al je dossiers. Maar moeilijke problemen. Hasto ek een map in die dossierkast waarop zit met chocoladeletters Andries Noppert. Nee, want ik ben sowieso best wel goed met Andries, denk ik. Maar ja, hij is de juiste tredde doelman van het Noordelijke Halfrond. Ja, maar op jouw vraag. Kijk, uiteindelijk moet hij zelf ook ergens heen willen. Hij kon van de zomer weg, dat is volgens mij algemeen bekend. Naar Turkije. Dat was grotendeels in kan en kruiken. Ik heb daar het hele weekend ben ik met hem daar bezig geweest. Totdat hij mij s'avonds opbelde en zei: ik heb er toch geen goed gevoel over en ik ga niet. Want hij zou volgens mij op maandag of dinsdagmorgen zou hij naar Turkije vliegen. Dan zou hij daarheen gaan en ook eventueel een medische keuring al ondergaan. Maar ja, uiteindelijk beslist hij om niet te gaan. Ja, en dus? Dan, bij een transfer, dat is het lastige. Bij een transfer heb je natuurlijk te maken met meerdere partijen. Het is niet alleen de speler, maar het is de club. En, nou ja, goed. Wat zou nou voor alle partijen de beste oplossing wezen? Hij mag toch keeper? Ja, ik denk Andries dat Noppert moet ik keeper. zou, als Toch? ik hem een advies mag geven, dat heb ik hem ook gegeven, niet zijn carrière zo af willen sluiten. Nee, dat moet hij net wel. Best hem net ik zeg maar iets, out of the box, een contract aanbieden als keeperstrainer of zo. Dat is de bedoelstrijd. Ja, maar hij heeft nog anderhalf jaar contract. En laten we eerlijk zijn, hij is ook gewoon profvoetballer en broodvoetballer. Ja, dus ja. dat hebben we ook te respecteren. Ja, maar is er echt geen club die het interesse voor hem heeft? U zou dan die Turkse club, toch de doelman van Oranje op het WK in Qatar? Zeker, maar er zijn ook wel clubs die wel naar hem informeren. Maar hij moet zelf Neem ook eens wat ergens namen, heen. neem eens wat clubs. Nee, maar dat moet je aan Andries vragen, want ik bemoei me daar niet mee. Want op het moment dat het is voor mij pas relevant op het moment dat Andries zelf besluit en ergens heen wil. Dan wordt het pas interessant. Want ik kan wel een deal sluiten met die Turkse club of met wat dan ook. Maar als Andries zegt ik ga niet, dan houdt het op. Ja, het probleem is dat hij gewoon een dusdanig salaris heeft bij Sportclub Heerenveen en hij wennet hier mijn vrouw en ben in de buurt. Ja, die combinatie die is heel moeilijk ergens oors te vinden. Ja, zeker. Dus als hij naar, weet ik veel, Ankara Gücü of zo gaat in Turkije, dan krijgt hij misschien zwart wel even volle yield als hij nou krijgt en misschien nog wel ietsje meer. Maar ja, dan wennet hij derde en hij werd een situatie met vrouw en ben. Dus het is een soort van impasse. Dat speelde bij hem echt een rol. Hè? Ja. Dus hij went het in de provincie, werd hij hem tussenvield. Maar ik weet niet of dat best hij een rol zou het speelt. wel schande vinden dat hij net keepend zijn carrière afsluiten zou. Ja, maar daar hebben wij geen invloed op. Dat weet ik wel. Maar, Hoe oud is hij? 31. Ja, maar één kun je nog 10 jaar mee. Pas weer is 42. Ja. Maar ik heb echt een beetje het idee, Johan, dat Andries, die is nou tredde doelman. Hij houdt nou net echt de indruk dat hij daar echt heel bot mee zit. Nou, kijk, Andries heeft... laat ik zo zeggen. Nou, hij zit toch gewoon heerlijk in die dugout. Ik heb net het idee dat hij de smoor in heeft van ik wil kosten wat kost. Ja, ten koste van alles voetballen. Maar dat heeft ook geen zin, toch? Op de wedstrijddag heeft hij gewoon een hele andere rol. En die vertolkt hij gewoon goed. Dan moet hij zorgen dat de groep gemotiveerd is. En voor de rest, als je derde keeper bent, dan moet er wel heel veel gebeuren. Wil je erin komen natuurlijk. Ja. Dus ik kan me ook voorstellen dat je dan redelijk relaxed op de bank zit. Ja, maar dan krijg je als technisch manager toch, als dat het juiste speler is van je hele selectie, kan je toch Pini je hollen van. Ja, maar luister, sommige dingen in het leven zijn zo. En die moet je accepteren. En dit is wat het is. Ik bedoel, ik kan me daar wel druk over maken. Maar dat gaat de boel niet veranderen. Nee. Heeft toch 1,5 jaar contract? Ja. Maar dan ga je verlengen. Nou, dat was wel grappig. Op trainingskamp, toen zaten Ferry en ik eventjes gewoon een kopje koffie met hem te drinken. En toen zei hij ook voor de gein, wanneer gaan we praten eigenlijk over mijn contractverlenging? Ja. Maar dat is ook Andries. Hè? Hij zorgt natuurlijk ook wel voor een stukje humor in de groep. Nou, het is een boegbeeld. Dit wil je zeggen. Ik Het is een boegbeeld van de club. Ja, ik vind het ook. En dat is en natuurlijk, ik ben profvoetballer, ik ben broodvoetbal, ik begrijp alles. En ik gun hem zelfs salaris van harte. Maar als sportman zie ik van, wat hij ervoor zorgt dat hij op een goede manier afscheid neemt van zijn carrière. En dat is keepend. Ja, Maar maar... moet naar Argentinië. Want ik wil er graag heen. Oh, nou dan moet je zijn zaakwaarnemer even informeren. Ja, wel met Ja. geld. Ja. Hey, er binnen een heel soort sjoggersvragen binnenkamer. Ja, voor jou, Johan. Net voor jou.
Nee, Maar wel voor jou, hoor. ik zou ik net. Nee, dat is ook volkomen terecht. Dit is een vraag van Tineke van Gorkum. Tineke van Gorkum. We hebben nooit een vrouw onder deze tafel hoor, maar dat betekent net dat we een keer vrouwelijke joggers hebben. En Tineke van Gorkum die zei van, is Arthur Sacré van Heerenveen net een onwinst? Ik vind hem al jaren een hele leuke speler. Speler van Excelsior, Ja. scoorde het wat in Ajax. En Klopt. Frans. En Frans. Frans. Ja, nou, daar gaat het niet om, denk ik. Want ik denk dat er veel meer Franse spelers inmiddels al in de Nederlandse competities aan het spelen zijn. Dat is een interessante speler. Die hebben wij ook wel natuurlijk altijd gevolgd. Maar daar hangt een transferprijs aan die duurder is dan onze duurste speler die wij dit seizoen hebben gekocht. Dus dan, en als je het geld niet hebt, dan houdt het op. Wat zou die moeten kosten ongeveer, denk je dan? Nou, de laatste keer dat wij geïnformeerd hebben, was het boven 1 miljoen. Oh ja. Linksback wel veel. Nee, Ja. nee, precies. En hij speelde bij Excelsior, hè? Of hij is hier het nou. Nu Nee, hij is van Excelsior. Hij is nou van Excelsior. Heel lang, ja. Ja. Oké. Goed, dus jammer Tineke, maar dat gebeurt Ja, dus net. de geruchten zijn dat hij naar FC Utrecht gaat. Toch nog, oké. FC Utrecht zit je hem altijd weg, hè? Want Jim ziet het echt voor. Nou heeft er van Alarcon, Ja. de man van de assist van de leakmaker op Carlson. Daar heeft ziet ook ik voor op een Ja, stukje ik ben nog een weekje op vakantie geweest in Porto om hem te bekijken. Nee hoor, ik ben in 2 dagen, 1 dag heen en de volgende dag terug ben ik bij geweest. Gelukkig geen Luc Brouwer, er wel even een rapwaai kregen weer, hè? Waar weg? Uit Utrecht. Ja, uit Utrecht. Ja, maar dat is al een tijdje geleden. hè? Dat was al voor mij. Maar Alarcon, die wil serieus een gegaan Jawel. met Jim zocht op versterking op de vleugels. Nou ja, we hebben de hele tijd geroepen dat we graag nog een vleugelaanvaller erbij wilden hebben. Nou, we hebben toen Alarcon is bij ons in het vizier gekomen. We hebben hem uitvoerig bekeken. Ik ben daar ook geweest zelf. Maar uiteindelijk moet het wel haalbaar zijn financieel. En dat was het niet. Dan houdt het op. Goed zo. Nog een vraag van Thomas. Thomas vreeg het hoor waarom het bij Heerenveen zo ernstig bleun is in de oude transferperiode. Wils er bij clubs om u hinnen behoorlijk wat interesse is van de spelers. Nou, wat betreft de verkoop van spelers zijn we vrij duidelijk geweest. We zijn dit jaar begonnen met een nieuwe groep. Met een route richting Europees voetbal. Daarin hebben we gezegd, ja, als je dat met elkaar aangaat, dan moet je niet halverwege uitstappen, vind ik. Tenzij er een bedrag komt wat wij als club niet kunnen weigeren. Dus eigenlijk heb ik al vrij snel, met name naar de zaakwaarnemers van de spelers die interessant zijn, heb ik aangegeven dat ze alleen maar weg mogen in de winterstop op het moment dat er een bedrag komt dat we niet kunnen weigeren. En we moeten een alternatief hebben. Dus het is en. In de zomermaanden is dat gewoon veel makkelijker. Want dan heb je een veel langere tijd. Ook omdat je, nou ja, eigenlijk we begonnen 12 januari volgens mij alweer met de eerste competitiewedstrijd. Dus de periode van nieuwe spelers inpassen, als er belangrijke spelers weggaan, ja, die is zo kort dat je daarmee gewoon heel veel grote risico's loopt. En dat wil ik niet. U had ooit spelen mooi Dorin Mitrita, een linksback uit Roemenië. Had je een interesse in Kevin Ciubataru, een linksback van FC Hermannstad? Nee, die is ook aangeboden. Oh, maar dat is nooit serieus. Nee, maar in deze periode worden er zo verschrikkelijk veel spelers aangeboden. En er wordt ook gewoon markt gecreëerd. En de naam Heerenveen doet het altijd goed in de markt. Om die er ook maar bij te noemen. Hoeveel spelers krijgt u dan steeds maar gemiddeld per dag onbeen? Ja, dat varieert wel een beetje. Ligt aan de periode van het seizoen. Maar in deze periode, nou, de laatste dagen valt het allemaal iets mee. Maar ik heb er vandaag volgens mij alweer 7 gehad. Vanmorgen alleen al. Ja, en dan van die exotische namen, zo'n namen wat Ciubataru. Ciubataru. Ja. En wat doe je dan? Hermannstad. En wat doe je dan? Googelen even? Nee, want kijk, wij hebben gezegd, we hebben te maken met de financiële mogelijkheden die we hebben. Nou, als je kijkt naar... Dat is net binnen, want je hebt wel En dat heb ik net aangegeven, onze salarishuishouding. Ook als je kijkt naar de eredivisie, staan wij in het rechterrijtje van de eredivisie met onze salarishuishouding. Dus gewoon wat wij beschikken. Net. Nou, we zitten iets lager, maar Denk je? ja, ik weet het, want we krijgen die overzichten. Dus dan weet je dat. Je heeft er ook wel eens reisjes. Jawel, maar... Staan jullie ook meestal 10e, 11e. Jawel, maar dat is nog steeds rechterrijtje. Ja, weet ik wel. Maar dat is gewoon de realiteit. En dus daar zit je naar te kijken. Ja. En dan ben ik even de vraag kwijt. Wat zei je? Ja, waarom het, dat is net niet een vraag, maar een vraag van Thomas. Waarom het bij Jim zo rustig bleun is. Wil er bij Orenclubs ook behoorlijk wat activiteit weer. Ja, En maar daarom ook, dus, ook ja. gewoon om gewoon niet te veel... Ik geloof niet in het feit dat je in de winterstop heel veel wijzigingen moet hebben. Dat het daar beter van wordt. Nee, alleen maar noodverbandjes. Daar ben ik Nou, het mee eens, ja. kijk, wij spelen nu dit seizoen, afgelopen wedstrijd tegen Utrecht, spelen de 7 andere jongens ten opzichte van afgelopen seizoen. Hè. Dat is al heel veel. Ja. En als je nou dan ook nog weer jongens opnieuw gaat inpassen, ja, dat kost altijd tijd. Zullen we nog een vraag, Dwan? Ja, tuurlijk. Van Frits? Mag ik? Ja, Frits die vreeg het. Welke uitdaging van het technisch beleid wordt Neves Dij van Boetenor het meest onderschat?
Nou, ik denk dat die gekoppeld kan worden aan het verhaal wat ik net steeds zeg over de financiële mogelijkheden die je hebt. Of de onmogelijkheden die je hebt. Waardoor het gewoon soms heel lastig is om te concurreren en goede spelers binnen te halen die er eigenlijk al grotendeels zijn. Dus wij moeten echt spelers vinden die een groot ontwikkelingspotentieel hebben. Ik denk dat Maas Willemsen bijvoorbeeld een speler is die daarbij past. En zo hebben we er nog wel een paar. Nolan Koertens is een jongen die we van Antwerpen hebben gehaald. Die hebben jullie nog niet echt misschien gezien. Maar dat is een jongen die zeker talentvol is en ook gewoon tijd nodig heeft om daar te komen. Ja, Maas Willemsen komt uit de KKD. Cambuur speelt ook in de KKD. Is er nog een speler van Cambuur die misschien interessant is van Heerenveen? Ja, Rolf vindt van net. Want die vindt sowieso alle spelers van Heerenveen volle beter als alle spelers van Cambuur. Ja, maar... Hij wekt op mijn irritatie, merk je dat? Ja. Nee, Nu snap ik ook wel waarom ik tussen jullie in zit. Wij hebben een keer hier rond... buffer, Johan. Wij hebben een keer op tafel de vraag gewoon wie Westhoes verkiezen. Dus de respect van Cambuur of de respect van Heerenveen. Ja, nou moest je ook lachen toch? Toen je... Nee, ik moest niet lachen. Oh, uitlachen wel. Nee, ook niet. Nou ja, zo, ik vind Baouf had echt een heel veel potentie. En die had ik van Verra. Ja, misschien Sjöstrand kan nog een stapje uitzien. Ja, en nou ja, oké, maar ja, dat is het. Ja, maar dat zijn we toen ik. Dat wie de drie spelers van Cambuur wij toch Ja, van. nevens mij maar kan nou die kiezen maar tussen ervoor. Verra en Trensko. Je kiest van Verra. Of je mag er nou kiezen van het centrale duo van Heerenveen. En je kiest van het centrale duo van Cambuur. Dan heb je in mijn ogen geen staf voor voetbal, Johan. Daar laat ik me niet op praten. Nee, maar het is zo lastig om... Maar ik bedoel, als Heerenveen Baouf zou kunnen kopen, zou je het doen. Maar die is ook al niet meer ik weet niet wat de transfersom is. Nou, dat 6 miljoen. Ja, die ongeveer richting de 4. Hebben wij hier een beetje een paar deze tafel bepaald. 5 tot 6 miljoen. 5 tot 6. Ja, nou, dan is het kansloos. Ja, maar is er... Denk je dat serieus trouwens? Maar even Nee, joh. waarom naar de vraag. Is er een speler bij Cambuur die sowieso interessant is van Heerenveen? Los van het sentiment, los van het yield. Ik denk dat Verra wel overeenkomst heeft met Trensko. Dat is een type speler die wel past in de manier waarop wij aan het spelen zijn. In Geusstrand? Scandinavië? Ja. Fransman? Oh nee. Nee, dat niet. Maar... Twijfelst. Nou ja, daar kom je weer op het verhaal wat ik al zei over die spelers die in de KKD altijd heel succesvol zijn. Het is geen garantie. En geen garantie is. Ja. Maar Verda is nog 18 of net 19, denk ik. 19. En Sjöstrand is al 22. Ja. Dus die ontwikkeling van Sjöstrand, die kan nog wel ver komen. Maar de kans dat Verda zich nog veel meer ontwikkelt dan Sjöstrand... dat is wel een heel ander perspectief. Ja, maar dus dan is het Verda interessanter. Ik weet niet wat de statistieken nu zijn van Sjöstrand uit mijn hoofd. Maar 9 goals en 4 van 6. Dat zit dus alweer in het klapblok. Ja, maar Sebaoui had volgens mij 11 of 12 goals. Ja, klopt. En iets van 10 assists of zoiets in die geest. Toen hij bij Heerenveen kwam. Dus het is geen garantie. Nee, ik bedoel, dat Benjamin Pauwels is volgens mij voor veel geld verkocht. Maar Die gaat nou ook weer naar Volendam. Ja, maar komt er in het tweede niveau in Spanje ook niet aan. Nee, die gaat in alle gedachten naar Volendam. Nog even een vraag, Johan. Dit is Ian en die zei van... Is het net een idee om Esther Gurbus te verhieren? Want dat is misschien wel beter voor zijn eigen ontwikkeling. Ja, daar hebben we wel over nagedacht. We hebben recentelijk het contract van Esther ook opengebroken. Met een jaar verlengd. Met nog een optie daar weer achter. Want bij 2030. Ja, maar kijk... Het probleem is, bij dit soort verhuursituaties... is dan moet hij ook spelen. En dan moet hij ook nog bij een club spelen... die eigenlijk een beetje qua intensiteit... want wij spelen denk ik toch wel met heel veel intensiteit. Als je kijkt naar de tabellen die daarbij horen... dan zie je ook dat wij daar gewoon hoog in scoren. En wij vinden dat wij hem moeten verder doorontwikkelen. Dus dan is de vraag, ga je hem verhuren? Maar ja, krijgt hij dan wel genoeg speelminuten? Hoe wordt er daar getraind? Dat is heel belangrijk. Of houden we hem in huis, zodat we hem zelf kunnen vormen? Want we trainen natuurlijk in principe 5 keer in de week. Of 5 dagen in de week en in het weekend een wedstrijd. En dus kan hij heel veel trainingsuren maken in de vorm zoals wij hem graag zien. Helder. Dus wij kiezen er nu voor om hem niet te verhuren. Goed zo. Oké, nou, heel erg duidelijk. Ja. Niet kijk hier we door de spelers van Cambuur... die het misschien wel interessant winnen van Heerenveen. Nou ja, kijk. Ja, en dan denk ik dat de technisch manager van Cambuur gelijk aan de lijn hangt, hoor. Met wie hebben wij het genoegen? Met Lars Lamboy. Ja, dat dacht ik al. Lars Lamboy. Nou, Lars, pas op je kippen, want Heerenveen zit achter Verra aan en achter Baouf. Alleen ik heb geen geld, Lars. Hij heeft geen geld. Is dat een probleem, Lars? Dat is een klein probleem, ja. Nou, dat hebben jullie toch niet?
Nee, we hebben ook geen geld, dat klopt. En ook geen problemen. Nee, maar Nee, ook geen probleem. dit was toch eigenlijk, Lars, voor jullie wel een hele succesvolle transferperiode, hè? Met name voor de bankrekening. Dan doe je denk ik op Milan Smit. Ja, zeker. Van Milan Smit de verkoop naar Stoke City. Ja, die wordt pas van kracht natuurlijk in de zomer. Maar dat is wel heel gunstig, ja. Ja, want dat levert al met al een ton of 8 op. Jullie hebben zitten rekenen? Ja, maar goed, ik hoop dat jij het opgeschreven hebt. De meeste 9. staat het allemaal in het 9. klapblok. 9, Willem? 9 ton. Ongeveer. Ik denk dat jullie in de buurt komen, ja. Ja, dat is goed. Maar gaat er nou nog meer gebeuren? Want er gaan wat geruchten dat je misschien... Brian Nieling gaat misschien ook nog een overstap maken. Daar was concreet interesse vanuit de Serie A voor hem, dat klopt. Maar hoe er nou ervoor staat, durf ik eerlijk gezegd niet te zeggen. Het is wel last minute werk. Oké. En Lars, hoe komt het met Nicky Soeren? Die al langer aangegeven heeft een vertrekwens te hebben. Dat heeft hij eerder wel wat aangegeven, alleen daarna heeft hij meer speeltijd gehad. Dus dat is op dit moment eigenlijk niet meer aan de orde. En wij zouden ook niet van plan om nou eigenlijk nog spelers te laten gaan. Oké, helemaal niemand niet. Ja, of er moeten spelers zijn die echt geen uitzicht hebben op speelminuten. Maar nogmaals, dan gaat het om de laatste of ene laatste dag. En dan zijn we niet geneigd om daar nou nog... Want mee te werken. Nicolas Binder is bijvoorbeeld ook iemand die altijd in de belangstelling staat misschien. Is dat iemand die nog weg zou kunnen? Ben je er was aan het doen trouwens? Zoiets. Ben je boodschappen Nee, maar ja, doen? ik zei al, ik ben bij het consultatiebureau. Dus ik ben even naar buiten gelopen, speciaal voor jullie. Dat is mooi. hartstikke lief. Dan hou je ook niet Als jij bij het consultatiebureau bent, dan kunnen we toch aannemen dat er helemaal niks meer gaat gebeuren bij Cambuur. Nee, ik neem gewoon de telefoon niet meer op, nee. Lars, ben jij voor of tegen vaccineren? Dat gaan we niet doen. Op die toe gaan we niet. Geen antwoord geven. Nee, maar even een serie... Vraag Roelof dit, hè? Waarschijnlijk Ja, vraag Roelof dat dit en dan kunnen we het altijd nog knippen, toch? Ja, Juist. helaas. Want even serieus. Welke clubs hebben er nou allemaal gebeld voor Ismaël Boof? Met name geïnformeerd bij het agentschap. Alleen wij hebben vanaf het begin af aangegeven dat we mee zouden willen werken als we hem terug zouden kunnen huren voor nog een half jaar. En dat het anders een heel lastig verhaal zou zijn. Dus dat wordt waarschijnlijk richting de zomer. Oké, pas in de zomer wordt er echt gesproken over een vertrek van Boof naar een eventuele andere club. Ja. Goed, was het dan eigenlijk een hele rustige transferperiode voor jou? Eigenlijk wel. Ja, één jongen van de Veen natuurlijk een RKC vertrokken en 2 talentvolle jongens kunnen aantrekken, ook voor het oog op de toekomst. Die de tijd hebben, mocht ze goed genoeg zijn, uiteraard de speeltijd kunnen krijgen. Maar dat was wel wat we wensten te doen en dat is gelukt. Ja, heb je stiekem ook nog gekeken naar een extra spits? Want ja, nu zijn we wel heel erg afhankelijk van Rulke en Van der Zanden. En Balk, die er ook nog kan spelen. Ja, maar die zit op een Nee, bank. we hebben daar voldoende. Ja, maar die heeft al wel 7 goals, dus die kan prima doelpunten maken, ook vanuit de bank. En die zal gezien het schema nog genoeg speeltijd krijgen. Oké, ga je vanavond naar PSV? Uiteraard. Uiteraard. En wat denk je, als je wakker wordt, staan ze dan bovenaan? Nou, die gaat slapen eventueel ook al, hoor. Ja. Ja, dat zou heel mooi zijn, ja. Oké, goed zo. Hey Lars, dankjewel voor de laatste update. Oké, graag gedaan. bedankt, Lars. Mannen. Hartstikke mooi, hartstikke mooi. Hoi, hoi. Vrienden Wieke, toen zie je het op Het die is trouwens stoel. wel, dan stelt die vraag altijd dat ze kopper in er binnen, maar dan moet ze maar 4-0 haast winnen, hè, jong. Nou ja, ik zocht een keer problemen. Het doelsaldo is bij ADO plus 30 en bij Cambuur plus 24. Dus dan moet er wel 4-6-0 wonderen. Oké, nou ja, ik stel alleen nog maar de vraag, je moet hem inkoppen. Oké, dat is oké. Ik denk dat was een beetje voorronde ziek of zo, maar dat is dus ik Nee, daar hebben we het voor. Dat is een klapblok. Vriend Wieke ziet Maas Willemsen op die stoel, Johan. En die heeft ook bij de Graafschap Walhelle verrast zien ontwikkeling. Zien enorm vlugge ontwikkeling. Verrast die daar wat? Ja en nee. Omdat je... Nou, we hebben het net de hele tijd over de aanpassingstijd vanuit de KKD naar de Eredivisie. Dat toch wat tijd kost. In het begin merkten we dat ook. Hij had heel veel moeite met het tempo. De vele dingen die gevraagd worden. Aan de andere kant niet. Want het is een jongen die ongelooflijk bezig is met zijn ontwikkeling. Zeer leergierig is. Eigenlijk alles opslurpt van informatie over hoe die beter kan worden. Dus Helpt zo hem dan, hè? Want ook heeft natuurlijk diezelfde oerstap maken van PEC Zwolle naar de Eredivisie. Ja. Bij Heerenveen. Ja, maar toen waren de tijden wel heel anders, hoor.
Toen hier Geert nog zwart hier bedoeld. Ja, Ja. ook nog. Nee, maar dat is wel een andere tijd. Maar Robin Veldman en ik zijn samen toen naar de Graafschap geweest om hem nog te bekijken in een wedstrijd tegen Telstar. Toen speelde hij 1-op-1 over het hele veld tegen El Kachati. En toen zagen we wel heel veel goede dingen die we nu ook steeds terugzien. En toen hebben we daarna een gesprek met hem gehad. En dat was een heel interessant gesprek. En ja, het is gewoon wat dat betreft een jongen die heel goed weet wat hij wil. En ook waar hij naartoe wil en hoe hij dat voor elkaar wil boksen. Maar waarom weer een interessant gesprek? Begon ik Lico zien paken? Nee, maar gewoon het feit... kijk, als je kijkt... wat ik belangrijk vind is de mentaliteit. Dus de drive, de ambitie die je uit jezelf kan halen en wilt halen om beter te worden. Ja, en als je dan bij hem, bij uitstek, is dat een jongen die heel leergierig is. En wat ik al zei, alles wil weten. Hoe gaat dat dan? En dat is heel interessant. Want normaal gesproken een jongen van 22... als je dan een gesprek met een jongen hebt, dan luistert hij. En dan, bij ons gaat het zo en zo. Maar hij stelde alleen maar vragen aan ons. En hij wilde echt alles weten, tot achter de komma, hoe het bij ons eraan toe ging. Maar op zich is dat natuurlijk hartstikke interessant. Ja. Ja, en je kan ik niet maar een zwetsverhaal omkomen, want het is slim. Nee, maar dat kan je sowieso niet. Ik vind vooral, wij moeten zeggen wat we doen, maar we moeten vooral doen wat we zeggen. Dat is het meest mooi. Ja, dit is, deze kan op Dit is een filosofisch. tegeltje. Ja, dit is Maar filosofisch. dat is wel. Ja, maar dat is wel heel belangrijk. Ik geloof in het feit dat wij willen spelers ontwikkelen. En dat betekent dat we er heel veel energie in moeten stoppen. Als je kijkt naar onze staf, daar hebben wij heel lang over gedaan. Dat heeft Robin vast ook wel eens gezegd tegen jullie. Om de juiste mensen te vinden die allemaal hun rol pakken in de samenstelling van de technische staf. Want het gaat er uiteindelijk over, dan komt toch nog even een Engels woordje, niet start of the day, maar accountability. Dus dat je echt je verantwoordelijk voelt voor dat traject waar jij verantwoordelijk voor bent. En onze staf, die hebben allemaal gemiddeld zo'n 4-5 spelers waar ze zich individueel mee bezighouden. En dan is het gewoon belangrijk dat ze elke week structureel met die spelers zitten om hun ontwikkeling te monitoren. Ja. Het is grappig, hè, Geert? Want hier zit nou de technisch manager rond tafel van SC Heerenveen. Ja. Wij hebben natuurlijk allebei nog voetbal in Sjoen. Dat doe ik Roelof, denk ik. Hè? Zeker. Ja. Die is dat toen nog verwachten, want toen stond het ook gewoon als jou als speler van het veld. Nou, En dan drukte ze met een microfoon onder de snuffert. Ja, die wel had ik de verhaal trouwens, moet ik zeggen. Dat weer heel noffelijk komt het van. Maar wij nemen dan Alex Pastoor altijd de trainer. Neem je hem ook de trainer. Ja. Alex, dat was Dan ben je trainer geworden, hè? Ik heb nog met hem gewerkt natuurlijk in Almere. Ja, inderdaad. Nee, maar Johan, wie je wil, vond ik een... hoe zal ik dat zeggen zonder te slijmen, jurk over de kont. Een klassieke aanvoerder, vond ik het. Een klassieke aanvoerder. Hij werd hem heel bewust van zijn verantwoordelijkheden. Hij stelde hem in die zin ook in de groep als zodanig op. Heel benaderbaar voor u als verslagjouwers. Heel prettig. Maar ja, Jerk wel bij het aanvoerderschap. Dus ik heb er alleen nog maar hele prettige herinneringen aan. En ik mocht hem graag voetballen zien, want hij hier wel... Maar wie speelde er nou het meest naast die... Tieme Klompen eerst. Ja. En Petter Hansson. En Petter Hansson. Wat een duo's, jongens. Dat wie toch. Ja, maar dat waren wel andere tijden. Wij speelden eigenlijk meer met één stopper. En ik speelde veel meer in die tijd als een soort middenvelder. Dus of ik kwam vanuit de achtergrond. Type Joris van Overheen. Type Joris van Overheen. Maar in die tijd was dat gewoon zo dat een van de twee centrale verdedigers vaak als een vierde middenvelder erbij kwam. Gerard de Nooijer ook nog wel wat, toch? Ja, later Ebbing, ook. denk ik, hè? Maar het was wel voornamelijk Tieme en Petter. Timo en Petter. Maar dat weer nek verdedigers. Hè. De koers ik even terugstappen. De koers het wel loslitten. Ja, en succes, hè? Want Champions League. Helle? Champions League, Europees voetbal. Bekerfinale. Echt prachtig, Ja. bekerfinale. Nee, ik heb als ik terugkijk, een hele mooie carrière gehad voor een echt beperkte mooi. voetballer. Ja. Wat is de mooiste wedstrijd die spelers weer vindt? Ik denk dat de wedstrijd, niet de mooiste wedstrijd, maar de meest gedenkwaardig is, denk ik, die beslissingswedstrijd geweest in Zwolle tegen FC Twente. Dat was voor de eerst volgens mij dat Heerenveen Europees voetbal haalde. En dat moest op een neutraal terrein gespeeld worden tegen FC Twente. Oostenrijk in de hekken daar. Ja, 3-1 winst. En Max Houttuin. ja. Nistelrooy. Ja, Samacic. Samacic, ja. Even waarom in de tiert, jongens. Dat is toch wel... Nee, maar dat was wel heel bijzonder. Maar wij hebben ook een hele aanvaring gehad, weet je dat nog wel? nou, Ik ben een keer bij jou weggelopen. Ja, met een interview. vertel even. Voor het stadion, jongens. Jongens, dan pak je de beelden. Laat de beelden maar zien, jongens. Nee. En die bij mij nooit in. Nee, bij mij wel. Ik weet het nog. Maar jij stelde hele vervelende vragen volgens mij. Hè? En eigenlijk is er niks verloren, hè? Nee, ik weet het nog wel. Oosterparkstadion. Het wie echt roetkort, een beetje zo kort als Juster. Wie echt een Op een vieze... vleete, jong.
Nee, ik heb geen flauw idee. Ja, maar jong. het eindigde er in 0-0. Het weer reetrieten op natuurreis. Oh. Ik moest naar Grange Jereveen. Ja, kijk, ja. Ja, einduitslag 0-0. En ja. Johan, toen mochten wij nog, als Omroep Friesland zijn, dan mochten we gewoon het veld op. Ja. Nou, met je alle jaren zit je in de catacomben en in de mixzone en moeilijke Zwaar dingen. eenmaal. En wij mochten toen gewoon het veld oprinnen. En dat die ik kijk. En Johan Cameron. En nou ja, ik geef toe, het was niet mijn beste vraag. Maar ik zei van, nou Johan, dit was weer helemaal niks. Je ziet niet eraan, toch? Ja, en toen zei Johan, nou weet je wat ik doe? Hier heb ik helemaal geen zin in. En Johan liep weg. Ja. Maar Johan, hoe is dat, Uitgezonden. hoe is dat Wel dan inderdaad uitgezonden. voor daar? Want daar is dan voort. Denk je dan letterlijk, ik ging het voort in de mat of denk je van... Nou, ik vind, kijk, we hebben elkaar allemaal nodig in deze wereld. Dat is gewoon zo. En je moet ook gewoon, als je een beetje respectvol en op een normale manier met elkaar omgaat, dan moet je dat ook doen. In dit geval was het direct na de wedstrijd. Want volgens mij stond jij bij het fluitsignaal gelijk al op het veld. Ik denk, Johan moet ik hebben. Dus, en dan soms zit je wel eens in de emotie. En dat zie je natuurlijk wel eens vaker. En dat is gewoon wel eens lastig. En daarom is het nu met de mixzone dat je even naar binnen gaat, even kan ontladen, soms een momentje terug kan kijken. Dan krijg je veel betere interviews. En dat was toen niet zo. Want wat ik al zei, het was echt fluiten. En Arjan stond met die microfoon voor je. Maar Plus een 90 minuten lang erbarmelijk voetbal 0-0. Hè? Maar Jij zit ook hoog in emotie. maar hij met letterlijk uitsprutsen, dan wil het nou heel Ja, diep te veel. het is nou... We Ja, praten nee. over. Maar daar moet je ook overheen 20 jaar stappen. Want dat is toch ook heel normaal. Dat is, Zo is het. Jongens, nog even een paar dingen, want we zitten haast op het oeren. Nog eventjes, klopt het dat Feyenoord interesse had van Maas Willemsen? Nee. Nee? Fabeltje? Nou, niet bij mij bekend, laat ik het dan zo zeggen. Oké. Dat is wat volgens mij Lars net ook al zei. Kijk, achter onze rug om, nou niet verkeerd bedoeld, maar gebeuren natuurlijk wel heel veel dingetjes. En gaan clubs wel informeren bij zaakwaarnemers hoe ze daarin staan. Maar dat is niet concreet. Goed zo. Is Noah Wande eventueel maar een vervanger voor hem? Mocht hij eventueel voortgaan komende simmer? Nee, nog niet. Dat gaat de komende periode gebeuren. Oké, dit is geen vraag. Wel een opmerking van ene Henny Veenstra. Die zei, zij vond Maas Willemsen een hele leuke jongen. Ja, Goed, ja. is het ook. Neem me dan met de kennis. Hij heeft hier gezeten, toch? Jullie hebben ervaringen met hem. Hele aardige jongen. Willem, dook je eerst aan naar Milanta? Ik zal wagen die kant uit naar de Olympische Spelen. Ja, dat is toch een mooi avontuur. Over het fenomeen jongensboek gesproken is dat echt wel iets wat ik... ik had er echt een heel soort zin in. En als het op weer omkomst, dan is het echt al haastratje maat. En dan is het promotiefeest Ik van kom SC Cambuur. 1 februari is inderdaad weer om. 22 februari zouden spelen op. Dan is het promotiefeest Cambuur. En dat in mijn eerste jaar als Cambuur-verslagen. Dan de Ja, dat is bekerfinale dat, wat van willen Heerenveen. meest nog meer? Ja. Helemaal Dat is niks. geweldig. Jongens, wij zijn daar Is het bij jullie ook dat je op je hoogtepunt moet stoppen dan? Ik Ja, hoop eigenlijk het wel. Ik Ik hoop hoop het. Ik hou Ik je hoop nooit maar op, denk ik. Ja. In de simmer hoor ik hem wel op je. Dan, Goed, wij zijn daar onder overdenkingen. En Johan, je moet kiezen. En we komen er niet op terug. Maar de eerste is niet voor Johan. De eerste is voor Roelof. Even Sjen, ja, de keuze. Binnen 90 minuten winnen van PSV of mijn strafskoppen? Ja, dan maar binnen 90 minuten. Hebben we het maar gehad. We vonden dat we Nijsmakers opnemen, dus niet al is echt Goed zo. Willem, waar verheugt u meer op? Het promotiefeest van Cambuur begin maart of de huldiging van Femke Kok? ik dacht inderdaad dat het komt zo. Dat is wel een leuke trouwens. Ja, dit is echt een heel leuke. Maar dan... Kom op. Dan moest er toch even een hartje Ja. hebben. Ja, maar de Olympische Spelen, dat is iets magisch, jongen. En ja, dan kan je alle jaren kampioen worden. Dan zit ik Ja. toch wel... Ja, nee, ik zeg promotiefeest Cambuur. Toch wel. Nou, toch wel, hè? Ja, hij is bang. Hij is bang. Hij is een beetje bang. Goed, Johan, voor die. Andries Noppert. Is Andries Noppert een boegbeeld of een pien in de holle dossier? Boegbeeld. Boegbeeld, Oh, dat dat het maar makkelijk. duidelijk is. Dat makkelijk, hè? En Geert, de laatste is voor die. Nijwieke, dan hebben we wel een podcast. Zit Cambuur dan nog gewoon tweede? Of is het Bob Welke wedstrijd hebben we Almere gewoon, hè? Ja? Ja, bovenaan hoor. Bovenop? Ja, lekker, dat man. is een geruststellende Ja, gedachte. lekker, man. Ado mag dan noemen traaien, Roda. Dus. Ja, Nou ja, Ado liet alles lezen. Daarom, ik dat nog is toch eens. apart, Komt dat ze helemaal- alles lezen litten. Ja, dus echt heel bijzonder. Als je volgens mij de laatste 5 wedstrijden 4 keer verloren. Ja. Ja, bijzonder. En Want één keer iedereen had al gedacht dat zij al fluitend kampioen zouden worden. Maar Ja. ja. En toch moeten wij in dit verband de trainer van FC Emmen eventjes een compliment maken. Want die heeft zijn Cambuur wordt de kampioen. En niet ADO Den Haag. Maar die hebben maar één manier. Die hebben maar één systeem van voetbal. En ja, daar beginnen clubs nou toch aardig in de gaten te krijgen. En dan blijkt inderdaad dat er nogal een gebrek aan creativiteit is om daarop in te springen. En met deze magische woorden sluiten we hoor. Nijwieke, dan is er weer een nieuwe podcast. Die getankt, dat is de wierst, Johan. Vond ik bijzonder leuk, dat is de gastwierst. Nijwieke, dan zit je hier. Sandor van der Heijden. Ik zou zeggen, graag. Ont Nijwieke bij de volgende podcast. Dag.